Goeie. Hallo. We zijn van Heer van Omroep Friesland. Ja. En de grote vraag is, wat hing het er bij jou boven de bank? Op de bank. Ja, Ah. Nou ja, boeken. boeken. Ja. Hou je die misschien even zien? Ja, dat ken wel. Nou, super. Kom verder. Hey. Hoi. Ja. Nou ja, al je boeken. Wauw. Grotendeels fantasy. Ja. En kaarten. En kaarten. Ja. Die ben beide van deze serie. Dat heet de schrijfwereld in het Nederlands. En waar gaat het dan om? Het gaat door een wereld. Ja. Die wordt dragen door fjouwer olifanten. Oké. En die worden weer dragen door een hele grote schildpad. Ja. En die zwemt door de ruimte. Aha. En dan hoort helemaal van die fantasy-achtige Ja. dingen. Ja, ja. En wat is het dan zo mooi, die fantasy? Ja, een beetje de escape. Ik ben even fort, dus maar het ben wel een mooi verhaal. En dan hing het dan een boek achter ja. de hendel? Nou ja, dat is mijn mans eigenlijk een van zijn favoriete series. Dat is meer science fiction. Ja. En nou ja, die is een beetje print alsof het een bijbel is. Ik maar dat tinnen papier, mijn gouden orange en zo. Oh, ja. Voelen we gewoon grappig toen we dat kostje kwamen. Oh, dan moeten we dat zat waren. Oh, En die handdoek die eronder zit, dat is ik van die serie. Je mag altijd een handdoek bij die hebben. Oké. Ja.